Dames en heren, we gaan staan. De huldiging van de King of the Stallions, Jasper 366. En wat zijn jullie stil? Hier is hij, 25 jaar, Jasper 366. Alles stiert, Henk. Ja, behalve Douwe en ik. Doe maar eens rustig steen in. Dat is Piekenveld, hoor. Hij komt hier nou vlak voor ons langs en iedereen stiert, iedereen applaudisseert. Want Jasper 366 is een begrip in de Heemsterstraat. En dat is net alleen omdat het kampioen in 2012 weer, maar vooral omdat er zaak geweldig beweegt en omdat er zo'n ongelooflijke protte nijkommelingen had die overal en nergens in de stal stenen en het fantastisch doorgaan. 411, Hartse 425, Maaien 440, zijn kleinzoon Pier 448, Bikkel 470, Epke 474, Siert 499, zijn achterkleinzoon Jouwe 485. Vorig jaar werden ook de eerste achterkleinzonen goedgekeurd. Arend 515 en Boet 516. Allemaal nazaten in de mannelijke lijn. En dan missen nog zijn zoon Dries 421 in Zuid-Afrika. Zijn kleinzonen Uldrik 457, Chalbert 460 en Meijnte 490 in de Verenigde Staten. En kleinzoon Bastiaan 510 in Australië. Als we hier de klein- en achterkleinkinderen van moederszijde bij optellen, komen aan een totaal van 26 hengsten met Jasper 366 in de stamboom. Zij zorgen ervoor dat de dominante invloed van Jasper nog voor decennia verzekerd is. Dames en heren, 2020 is een speciaal jaar. Het afscheid van Jasper 366 hier op de KFPS Hengstenkeuring. En we hebben het jaar aangepast aan Jasper. Zijn het normaal 365 dagen in een jaar? Voor Jasper hebben we er 366 dagen van gemaakt. Ja, aan originaliteit ontbreekt het net. Het past wel heel mooi, Henk. Ja, geweldig. En af alle bekroonde nijkommeling in vrouwelijke lijn dan hier de arena hier Hasteliedswesting. Fiestelieds. Kunnen verkopen. Dat is altijd belangstelling. Ze hebben het niet gedaan. En we hebben hier hun moment. Nog één keer die bijzondere Jasper 366. Met zijn zonen, zijn kleinzonen, zijn achterkleinkinderen. Wat een hengst. Dus doe ik het nou. Ben trots op jou. 3 woorden. Dochter Boukje, de jonken. Dat ik van je hou. Ja, een prachtig familiemoment. Deze glorie en het eerbetoon. Zo trots op jou. Zo trots op jou. Je hoort het aan de muziek. Als dit je net wat dochter, maar je denk ik, meen je maar even melden bij de als je huisdokter. Ik wil het graag goed doen. Heel trots op jou. Zijn trots op jou. Willy Wijma, Justin. Altijd gedaan. Voor degene die toen voor net mij goelden, dan zou ik zeggen, nou even trots zetten, want door mij men die dan naar de dokter. En heel veel van de belangstelling. Dames en heren, 25 jaar, Jasper 366. Meneer de ringmeester, ik denk dat zijn kinderen en kleinkinderen eerst de baan doorgaan. En
dan gaan we als laatste Jasper nog 1 keer begeleiden. Wel bijzonder Henk natuurlijk dat deze hiest nooit verkocht is. Nee, dat klopt. Wat zal er voor wezen? Vermogens. Maar wat je zelf gegroeid bent met een hinder, dan is geld van ondergeschikt belang. Ik hoor de muziek opkomen met Jasper beroemd om worden is. En doe ik een beetje. Maar de luchtgitaar erbij vaak. Jasper nog 1 keer een rondje jere, want het is zijn laatste keer. We gaan het nog 1 opstellen, Harry. Kom nog 1 keer met Jasper hier naar voren. We gaan afscheid nemen van zijn kinderen. Hartse, daar gaat hij. Ja, kom jongens. Weer mag. Wat een geweldige paarden heeft Jasper gebracht, dames en heren. Hier zijn zijn zonen, zijn kleinzonen, zijn achterkleinkinderen. Ze komen nog 1 keer voorbij. Epke, kom maar. Hij stiert dus zo rustig liggen te taggen wij maar zijn bedrieg. Dat denk ik, ja. Hallo familie van Jasper. Beert, indrukwekkend je voor uw langs als vaderdier. Al die hiesten, al die goedkeurde hiesten. Ja, dit is mijn rug een stempel hier staat in de fokkerij. Die is niet zo volle zwannen het. Prachtige paardenbeelden, dames en heren. En u was het getuige van. We gaan Jasper hier nog even opstellen bij zijn fokker. De heer Wijma. En de heer Wijma die wil uiteraard nog even iets zeggen. Het is een grote eer om 25 jaar eigenaar van Jasper te zijn. En u maakt dat nog bijzonderder door het emotioneel op de tribune. Wij willen u daarvoor bedanken. De fans, de fokkers, die gebruik maakten van de kwaliteiten van Jasper. De sportliefhebbers die met een nakomeling van hem de sport bedrijven. In het bijzonder dekstation Leppenhorne, waar Jolande Schreuder Jasper de eerste wissels leerde kennen. En met het Friese viertal veel successen boekten. Stoeterij het Zwarte Paard, die Jasper samen met Peter Spaan Europa doorstuurde om het Friese paard te promoten. En het stamboek, die Jasper hoog in het vaandel heeft staan. En dan niet te vergeten de verhalen in de laatste Friso, die allen kippenvel krijgen. En dan in het bijzonder nog het dekstation van Achille Brugging, die jarenlang tot de dag van vandaag een hechte band met Jasper heeft. En haar partner, Harry van Middelaar, die samen met Jelme de Groot Jasper zo vakkundig showden, zodat jullie, de fans dan, al applaudisserend op de banken gingen staan. Wij worden daar heel emotioneel door geraakt. En dat u dat allemaal doet voor onze Jasper. Bedankt, allemaal heel hartelijk bedankt. Kijken wij maar. We zien en hun Jasper prijs, zij.
25 jaar Jasper 366. Dames en heren, we gaan afscheid nemen van Jasper. Nog één laatste eerronde. Misschien nog een extra eerronde. Maar het is aan u. U die altijd de grootste fan was van deze legendarische hengst. Jasper 366. The king of the stallions. Harry van Middelaar, zijn trainer. Voor de laatste keer hier. De rondjes. Voor een steen publiek, want daar zit net in. We hebben hier heel wat beleefd met deze Jasper 366. Emoties. Alle keren weer dat er in de ring weer. ...24 jaar lang. En voor het laatst. Dames en heren, daar gaat Jasper 366. Jasper 366. Hoop je dat het nog heel lang leeft. Maar hier zullen we hem in principe net weer zien. Familie Wijma. Prachtig wandboord in Hoorn. Ik hoorde jou even zien, Wijma, altijd mooi. Je bent live op radio en televisie. Dit is wel even een momentje, hè? Ja, dat is wel heel speciaal dat je dit meemaakt. Ja. Hij wordt 24 jaar, Jasper. En probeer nou eens uit te lezen wat Jasper voor jou betekent. Wat hij voor de mensen betekent, ben we wel achter. Nou, voor u hetzelfde. Alleen wij worden daar heel emotioneel van. Dat de mensen dat al je voor u, dat krijgt zij voor u Jasper door. U Jasper. Ja, Ja. dat hadden wij nooit verwachten kunnen dat dit eruit voortkomen zou. Hij is nog net binnen in de arena of het volk stiert al. Ja, ja. De speaker die hoort het maar krijgt zijn namen te nemen. Als die zegt we verwachten iets, dan weten ze het al dat het erdoor komt. Ja. Wat maakt het Jasper nou toch zo speciaal? Wat is dat toch wat hij had in een oor internet? Dat kan ik jou net uitlezen. Maar het is al jaren zo. Hij stelt... Hij stelt gewoon de show heel tijd. Ja. Hij had iets... Ik wil het haast vergelijken die met koningin Maxima. Die valt ook in goede heden. En zij is maar Jasper ek. Jasper had de X-factor, zoals ze dat in moderne termen nemen. Ja, ja, ja. Ja, zo Niet wel net te nemen. benemen, maar hij had iets speciaals. Ja, ja. En dat hij nog altijd van Jim is. Dat hij hier nog is. Ja, wij zijn wel eens in de verlegenheid gebracht, heel groot. Maar wij beleven het nou nog altijd. En als het toen voortgang weer als Jerdelin weer door zee ging, hebben we nooit weer plezier bij gewoon. Want die belangstelling weer er, hè? Die belangstelling weer enorm. En er is ook grof heel veel bij, denk ik. Ja, toen hebben we daar wel eens oor trekken in West. Wat maken we nou? Heel vrouw zit erbij die denkt, Ja. hier niet met die of net. Nee, absoluut niet. Nee, want we hadden Sandbroden willen van gewoon. Ja. We zijn nog altijd met hem op reis. Door Europa. Ja, we hadden overal mee heen geweest. En het was altijd weer geweldig. Ja. En wat een nooit teamwerk, hè? Ja, Oh, ja. man. En dit is eigenlijk alleen de mannelijke lijn nog, maar die je het winnen. Ja, Nou, ja. en dan die sportmerries al je nog. Want er zijn een hele grote merries die het uitblinken in de sport. Van Jaspers. Ja, je had wat bijzonders en dat viel ook bijzonder, hè? Dat is echt heel bijzonder, ja. Ja. Dat ken ik, nou, ik zo heb gezegd, net in je al aannemen wel. Nee, één keer kampioen best hier. Eén keer. Ja, en een keer reservekampioen. Eén keer reservekampioen, ja. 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 En alle jaren op één keer naar in de kampioenskeuring geweest. Ja. Altijd. Preferent Alle verklaard. jaren. Preferent verklaard. Ja. Dus het bewijst wel alles. Die is alles, hè? Bewijst alles, ja. Wat een bezit, man. En wat doe je nou nog met Jasper? Wat maakt hij nog van jou? Nou ja, zijn goede oude dag nog mee, meidje. Ja. Om het samen te zeggen. En ik hoop dat er nog zo'n blijft. En dan krijgt er van Zimmer misschien wel mee de jongen bij hem. Ja. En het gaat gewoon terug. Ja, prachtig. hè? Ja. Mooi wij nog even dat boertje, hè? Wil je dat nog even voor de camera houden?
Dit is Jasper. Het meest bijzondere hinder. En hij is van jou, Wijma. Hij is van ons, ja. van hem, alweer. Alleen maar van ons familie. Dank u wel. Ja, nou, wat maar we nog meer zeggen. Hier is er nog een keer te zien de hinder wat Savolle betekent had. Beschut nog altijd voor het Friese hinder, voor het Fries ras, voor de hele sport. Wat dat betreft, hier wordt aan Tattenjekje. En sterker wij maar hard vanzelf groot gelijk, want wat je beleven kennen, dat kan je centen net vinden.